Ja. Heerlijk water. Even een groot onderhoud van de ketting met wat benzine die we nog over hebben. Met onze reserve. Maar eens moet zo even draaien, de ketting. Dat is lekker schoon. Kijk, nu krijgen we toch een klein beetje het kerstgevoel. We naderen zo langzamerhand december. We zijn weer vertrokken. Strak blauwe hemel. Voeter Levu laten we achter ons en we gaan richting de Argentijnse grens. Blue sky. Noah? Heel groen is het hier. En dan komen we bij de grensovergang. Eerst Chili uit en dan straks Argentinië in. Hola, buenas. We hebben een splinternieuwe asfaltweg geprepareerd. Verder ligt het eerste dorpje na 40 kilometer over de grens. Daar gaan we op de camping staan vanavond. Achtergrond een regenboog in Trevelin. Heerlijk geslapen op een leuke camp met een hele lieve gastheer. Gaan we weer verder richting het noorden. We komen bij de ingang van het park. Het waait heerlijk. Heel mooi blauw meer waar we al zeker de hele middag langs fietsen. Het is ook behoorlijk groot zoals jullie zien. Nacht wild geslapen in het park. We hebben nu even de fietsen geparkeerd, want we gaan een stukje het park inlopen naar een 300 jaar oude boom. We lopen weer richting de gletsjer en daarom is het water zo ontzettend blauw. We zijn nu bij de boom aangekomen. Fitzroya heet hij. 300 jaar oud, 62 centimeter dikke stam. En die staat hier dus al even. In de verte zie je de gletsjer. Dan zie je daar de twee vosjes. Onze fietsen. Zo inzoomen.
Zo, we fietsen nog steeds op onze favoriete ondergrond. De Rupio. Eindelijk weer asfalt en we rijden richting Tjolila. En daar proberen we een camping te vinden. Staat niet op de kaart, maar we vinden wel wat. We hebben weer een mooie plek gevonden voor de camping. We zijn daar aan het klimmen. De fietsen staan netjes vast aan de paal. En we hebben bezoek. Na een nachtje op het festivalterrein zijn we weer onderweg. En vandaag fietsen we 76 kilometer naar Bolson en daar zullen we een rustdag houden. En we rijden weer op de 40 in Argentinië. En we zijn nog maar net erop gedraaid en we hebben alweer tegenwind. Het is zaterdag 3 december, het is 28 graden. We hebben een camping gevonden midden in El Bolson. We hebben de was al op een stapeltje, dan kan die naar de wasserette zometeen. De slaapzakken liggen even te luchten en wij zijn hard toe aan een douche. We blijven hier twee nachtjes en dan gaan we richting het noorden, richting Bariloche. Tot dan!